Goedemiddag allemaal. Weer terug voor het tweede deel van dit concertconcours. Met hier een prachtig orkest naast mij. Weer een gehele andere sound, dus geniet u ervan. Ze komen uit in de championship klasse, slagwerk en blaasorkesten. En hier staat dan de trommel- en fluitkorps Sint Barbara uit Reuven. Opgericht net na de Tweede Wereldoorlog, toen Nederland druk bezig was met de wederopbouw, met als doel om de schutterij muzikaal te begeleiden tijdens marsen. Nou, zoals u ziet is het inmiddels uitgegroeid tot een volwaardig muziekgezelschap met een breed repertoire. En weet u wat nu zo grappig is? Dat ik hier een programmaboekje heb uit 1968. En de wedstrijden die vonden plaats in Heidhuizen op zaterdag en zondag 16 en 17 november. En deze club was 's avonds om 6:15 aan de beurt in de superieure afdeling. Hoe leuk is dat? Ja, dat is bijna 60 jaar geleden. Goed, we gaan naar ze luisteren en op het programma staat Formule 1 van Brian Taylor. Dus zet u lekker schrap, want dit nummer dat raast natuurlijk in volle vaart voorbij. Daarna Zuid-Amerikaanse dansen, een vrolijke mix van ritmische stijlen zoals tango, groppo, rumba en Cuban 7 in een arrangement van Daniel de Boer. En als laatste gaan we luisteren naar The West Side Story. De wereldberoemde musical over Tony en Maria in de ruige wijk Upper West Side van New York. En de bewerking die is speciaal voor dit korps gemaakt door Tim Verstegen. We gaan van ze genieten. Trommel- en fluitkorps Sint Barbara onder leiding van Roy Dirks. Heel veel plezier en succes!
Wat een prachtig mooi applaus en dat heeft u zeker verdiend. Ik moet wel zeggen, ik was eigenlijk heel erg verrast. Want ik zal jullie eerlijk vertellen, bij ons en dan zeg ik bij ons in het noorden, kom je deze sound en kom je gewoon niet tegen. Dus dan ben je heel erg benieuwd wat er gaat gebeuren. Is het helemaal nieuw voor mijn oren, maar ik heb van jullie genoten. Fijne muziek, hele toegankelijke muziek. En nou, jullie hebben het gemerkt aan het applaus. Het was geweldig. Ik zeg heel erg bedankt. Super mooi gespeeld. Fluit, trommel en fluitkorps Sint Barbara uit Reuven. Dank jullie wel.